Beste kijkers, ik ben Emiel Pluim van EP Auto Import en in deze vlog gaan we een heleboel doen, want de BMW is verkocht. Ik ben met mijn pa op rit geweest voor een up. En dan verder, want Jamie is hier druk bezig met banden wisselen, heb ik nog de Cupra verkocht. En achter op de aanhanger staat een VW E-Up. Dus genoeg te doen. Dus zet die stoel maar weer lekker neer, plop op die bank en kijk mee. En deze avond heb ik een proefrit in de Cupra Ateca. Ze waren 's middags al langs geweest, alleen hadden geen tijd voor een proefrit. Dus nu even in de avond weer terug. Deze avond is de Cupra verkocht. En binnenkort richting Kolm. Nou ja, ik ga hem binnenzetten, want het is al laat. En morgenochtend moet ik dus naar Osnabrück voor 2 Volkswagen Ups. Tony was nog even langs, die heeft de polijsmachines even mee. Want wat ga je morgen polijsten? Q5. Oh, Q5. Q5 V6. Hoppatee. Nou, succes ermee. Is goed. Kom aan, hè. Hey, kom maar. Groetjes thuis. Tot de volgende keer. Hoi. Tony en zijn kameraad Wilco hadden dus even de poetsspullen geleend om deze auto te polijsten en daarna in de Geon Wax te zetten. En dit is het resultaat. Deze ochtend ben ik onderweg richting Duitsland. Ik ga 2 auto's bekijken. Mocht je de vorige vlog nog niet hebben gezien, weet je nog niet welke. Dus een E-Up en een Up. In eerste instantie was ik gewoon aan het rondzoeken naar auto's. En keek ik bij de Ups en kwam ik in dat rijtje dus een E-Up tegen. Daar heb ik een bod op gedaan en die is geaccepteerd. Het was of de klant, de eigenaar, bracht hem naar de dealer. Of ik kon hem kopen. Nou ja, dat heb ik dus maar gedaan. Verder heb ik dan nog gekeken of er nog iets in de buurt stond. En op een half uurtje afstand stond nog een Up. En die ga ik ook bekijken. Nou heb ik al op Google gespiekt bij dat adres. Maar dat lijkt een bedrijfje, slash bedrijventerrein. Dus waarschijnlijk is dat ook een handelaartje. Dus daar is voorzichtigheid geboden. Maar dat gaan we dan straks even zien. Eerst rijd ik nu naar Nieuwe Pekela. Even mijn pa halen. En de N33 is weer eens afgesloten. Dus we gaan achterlangs via Scheemda richting Nieuwe Pekela. Zo, en dan met een kleine omrit zijn we toch nog aangekomen in Nieuwe Pekela. Dag Luidjes. Hallo. Alles goed hier? Ja, valt me mee, ja. Ja, veel mee. Ik heb al getankt. Ja, Dus mooi. nou kijk. Boekje erbij. Eitje. Eitje erbij. Koffie. Goedemorgen. En zo vertrekken wij richting Duitsland bij Trapel de grens over, de A31 op, richting Osnabrück naar het plaatsje Belm. Dit plaatsje ligt ten noordoosten van Osnabrück, dus we moeten dwars door de stad. Maar gelukkig is het rustig en kunnen we goed doorrijden. Alleen die Duitsers houden nog steeds heel veel van verkeerslichten, dus het is vaak even stoppen. Ja, en dan wordt die straat die we op Google Maps zagen toch ineens werkelijkheid. Zo, we zijn op plaats van bestemming. Ik heb de auto nog niet gespot. Het ziet er een beetje donker uit, dus ik ben benieuwd. Ja, en dan achter op dit terrein stond hij, hè. In verband met privacy heb ik niet te veel kunnen filmen. Zo, we hebben inmiddels de auto gekocht. Hij staat hier. De eigenaar van de auto was geen handelaar dit keer. Het leek er allemaal wel op, maar was het dus niet. Hij was ja, de vader van de dochter die deze auto heeft gebruikt de afgelopen 5 jaar volgens mij. De auto hebben we even nagelopen, gemeten en ja, dat klopt ook allemaal. Hij heeft gewoon wat deukjes en wat krasjes, maar daar hebben we Bouke voor. Bouke, een beetje werk voor je. Nou, gekheid natuurlijk, maar deze auto maken we even netjes en dan gaat hij in de verkoop. Ik kan hier wel even staan. Ja, ga jij de cameraman spelen? Ja. Staat al aan. Dan zijn we nu onderweg naar het volgende adres. Dat is op 33 kilometer, 23 minuten. En daar staat de E-Up.
meer zeggen, hè? Ja. Ik weet niet hoe ik zeggen moet. Ja, geef niet pap dat je niks weet te zeggen. Die glimlach, dat maakt het allemaal al goed. En intussen, na zo'n 20 minuten rijden, zijn we bij de tweede locatie. Nou, dat ziet goed uit. Vielleicht die Seite is een beetje höher, aber die Seite is selber. Noch Probleme gehabt mit das Auto? Aber immer. Gar nicht. Also, wir hätten auch behalten, aber jetzt gibt es Firmenwagen, ne? Und, Ah ja, das ist ein Firmenwagen? Nee, der nicht. Mit privat. Den neuen ID3 jetzt. Und, Ah ja. ja dann Intussen het controleren en meten door. Altijd wat vragen stellen aan de eigenaar. Zo kom je er vanzelf achter of dat ze eerlijk zijn of niet. En in dit geval staat er gewoon een heel eerlijk autootje. Ik maak nog even een proefrit om te kijken of alles goed functioneert. Ja, en test ook even alle zaken zoals wordt de airco koud. Doe de stoelverwarming het. Doe de cruise control het. Ja, ga zo maar door. Want als je die kleine dingen niet test, zit je er thuis mee. Alles functioneert, dus koopverdrag tekenen, betalen en naar huis. Ik heb de auto even proefgereden, gemeten, alles is origineel, alles werkt, alle boekjes zijn erbij. Dus we maken even de boel in orde, neem maar mee. Maar voordat we terugrijden, nog even een lunchpauze. Zo, we zijn weer op de terugreis. Moeders heeft ook even goed voor mij gezorgd. Broodjes, lekker fruit, beetje drinken. Dus map, dankjewel. We hebben nog 2 uurtjes tot Pekela en ik moet nog een 3 kwartier verder richting Leek. Maar wel met 2 upjes. Helaas nog wel een dikke file door een bouwstellen. Hebben we zeker 40 minuten mee verloren. Ik dacht ik ga even weer bij Ter Apel de grens over en dan de N33 op. Maar ja, N33 weer afgesloten. Ik dacht, nou mooi, gaan we over de Kielsterachterweg richting Hoogezand. Kielsterachterweg afgesloten. Dus nu zitten we nog steeds in de auto en ga ik nu richting, ja wat is het? Gasselte, denk ik. Annen kom ik op uit. En dan gaan we Annen de N34 op, weer richting A28 en dan eindelijk A7 richting Leek. Dus even een flinke omrit door bouwstellers en dit keer in Nederland. Ja. Uiteindelijk toch thuis gekomen met een flinke omweg. In totaal 7 uur en 8 minuten aan rijuren. 2 auto's rijken en een half tankje diesel minder. Maar geslaagde dag. En dan nog even iets anders tussendoor. Ik kreeg vanochtend een belletje van een meneer. Die had een hele mooie Toyota RAV4 gevonden in Duitsland. Ja, en die vroeg mij, kan jij me helpen om die auto hier te krijgen? Dus ik heb even alle details doorgenomen met de klant, de advertentie bekeken. En al gauw stonden voor mij uit ervaring al wat vlaggen op rood. Dus bij deze nog even kort laten zien wat we dan zagen. Op mobiele zien we dus een Toyota voor een scherpe prijs in de BTW met een adres in Dresden. Op dat adres zit echter een Honda motordealer. En de verkoper had ook een video toegestuurd. Echter is hier al een gekentekende auto te zien en staat hij op een bedrijventerrein. En dit is gewoon op een parkeerplaats van de BayWa Hausengarten en tegenover zit nog een Kfz-techniek. Zwart reflecteert, dus degene die de video maakt staat wel in beeld. En even speuren op Google Maps hebben wij de locatie gevonden in München. En dan maak ik natuurlijk filmpjes dat ik even auto's uit Duitsland haal en dan lijkt het misschien wel heel makkelijk. Maar let op, voordat je het weet heb je een verkeerde te pakken en dan ben je je centen kwijt. In dit geval was deze gewoon te mooi om waar te zijn. Te ver weg om even heen te rijden. Dan moet je gewoon gaan twijfelen. Of niet gaan twijfelen. Dan moet je er gewoon afstand van nemen en verder zoeken. Zo, Jamie is dus al begonnen met de Up. Deze Up, ja, die heeft gewoon zijn gebruikssporen. Het is ook een stadsauto. En niet iedereen is er even netjes om. Alleen de basis van deze auto is gewoon goed. Hij heeft alleen een beetje aandacht nodig. En ja, zoals mijn zwager wel zegt, even een Emile sausje erover. En dan is de auto even helemaal top. Alleen iets wat aandacht. En dat betekent deukjes, krasjes, kleinigheden als interieur even reinigen. Even poetsen, zit er wat zweurs op en ja, goed waskrassen. Alleen één ding ook, en dat is het volgende. Het stuur, daar heeft iemand aangezeten met hele vieze klauwen.
En ja, dat is gewoon echt af. Het is gewoon weg. Ik weet niet wat die man of vrouw aan zijn vingers had, maar niet goed. Ja, dat is gewoon smerig. Daar kan je gewoon niks meer mee. Dus daar gaan we even een ander stuur voor ophalen. Dus gaan we nu met de E-Up, kunnen we die ook gelijk even testen, gaan we richting BM Parts in Struisterveen. Jamie verzet de kar nog even met de auto en dan gaan we even met de E-Up richting Struisterveen. En dan gaan we even een range check doen. Even kijken of we die zijn kilometers al haalt in de praktijk. Ja, en zo rijden we dus naar BM Parts en die hebben gigantisch veel vachtonderdelen. Dus als je iets zoekt, ja, kijk eens in hun webshop. Ligt al klaar. Is hij mooi? Ik weet nog niet erin zit. Zo, stuurtje gescoord. Gaan wij even weer elektrisch toeren. Oh, moet ik hem wel op... Hier zit de camera in, ja. Dat is niet gezien. Nee. Oh, nee. Heb ik hem wel aanstaan? Nee. Er zit gewoon een camera in deze auto, joh. Altijd leuk als er extra opties op zitten. Altijd leuk. Wat hebben we gereden? 37,4 kilometer. Met een gemiddeld verbruik van 11,1. Ja, ik heb iets rustiger teruggereden. En ik heb nog een rijwijdte van 109. Ik wil erbij zeggen dat we de airco uit hadden gezet. Maar dan is in de praktijk een 130, 135 kilometer zeker wel haalbaar met deze auto nog. Dus dat is goed. Dat is wat hij ook moest doen. Maar we gaan nog verder testen hoor. Nou doen we even een snelcursus. Hoeven wij die in sturen van een VW-Up. Moet lukken. Nou Jamie, de eerste keer. Kom maar door. Wat is je plan van aanpak? Werkt dat? Nee, dat werkt niet. Ik zal het even uitleggen. Accu wel los? Ja, we doen de accu wel even los. Speciaal voor jou. Oké, wat je dus gaat doen is het kapje boven het stuur, of tussen het stuur, deze even weghalen. Ja. Dan zet je de auto even op contact. Dan draai je het stuur even een kwartslag. Naar links of rechts. En dan zit hier achter het stuur een clipje, daar. Die moet je omlaag duwen. Op de tast. Oh, nee, dat was hem al. Een natuurtalentje, of niet? Nou, misschien gewoon beginsgeluk. Beginnersgeluk. Dat was met die nummerplaten wel anders, hè? Je moest het goed maken voor vorige week. Ja. En net was beginnersgeluk, dit is de tweede keer. Ja. Is geluk nu al af. Iets verder omhoog denk ik, ja. Ja. Nice. En dan, ja. Dat is hem. Dat was de airbag. Nu het stuur nog. We hebben een multitand voor nodig. Multitand. Yes. En staat het stuur op stuurslot? Nee, even van contact af. Ik ga zetten, hè? Yes. Nu zal ik je even één tip geven, ook voor de kijkers thuis. Als je nu die schroef eruit hebt gehaald en aan het stuur gaat trekken, omdat hij best wel vast zit in het begin, of als hij nog nooit los is geweest, en je trekt er hard, dan heb je in één keer een stuur in je muil. Dus tip, zet die schroef een paar rondjes vast en ga dan eerst het stuur loshalen. Die er even een paar slagen in. Ja, gewoon met de hand even los van die... nee, is er gewoon los. Even beter gevoel bij. Die er een paar slagen in. Stop, stop, stop. En nu het stuur heen en weer wiebelen. Ja. Kijk, en als je dan hard gaat trekken, dan trek je hem naar je toe. Ja, dan heb je het. En dan heb je hem tegenaan. En dan moet... Belangrijk is dat hier nu niks aan verandert. Anders maakt het stuk. Ja, dus nergens aankomen. Stuurtje nummer 2 en dan zie je dat hier bovenin staat een lijntje. En die staat ook op jouw stuur
Die moeten Punt. op elkaar. Die moet op elkaar. Even laten zien. Ja. Oh, iets draaien nog. Klik, klik. Ja, en nu naar beneden. Klik. Dan zorg je dat deze even netjes zit en dan klik je die ook vast. Een beetje. Wel klikken. Ja. Nou, voor die paar euro wil ik geen gezeur hebben over een vies stuur. Gewoon aan de stuur halen, stuur wisselen en dan die auto verkopen. Deze auto gaan we nog helemaal schoonmaken. Maar het volgende valt me dan direct op. Hoe krijgen mensen het voor elkaar? Ik weet het niet. Nou ja, wij maken het in ieder geval schoon. Als ik dan een auto schoonmaak, let ik ook op alle randjes, kiertjes en scharnierpunten. En dan lijkt dat een stuk mooier als het schoon is. Intussen is Jamie met de auto naar de wasbox geweest, heeft alles schoongemaakt en dan hoor je hier hoe stroef de lak nog is. En om deze vervuiling van de lak af te krijgen, heb je klei nodig. Het klei pakt het vuil vast en laat een schoon en glad oppervlak achter. Klei nodig, scan dan de QR-code en bestel het in mijn webshop. Ja, en mocht je een keer je auto willen kleien omdat je denkt van hij is dof en er zit wel wat vuil op, dan pak je een zakje, wrijf je over de lak en daarmee kan je voelen of de lak echt glad is of dat er allemaal vuil en viezigheid in zit. Dat voel je als je het zakje aandoet. Misschien geloof je me niet, maar probeer het eens. Dan denk je echt van wat is die lak vies en dan ga je hem een keer kleien. En het dak was nog veel viezer. Als de klei zo vies is, even goed kneden, weer plat maken en weer door. Zo, Jamie is druk aan het polijsten. Dit keer met microvezel en gaan we een keer met Carpro Clearcut erover. Ik weet van deze lakken heb ik zo vaak gepolijst. Microvezel, Carpro Clearcut en daarna nawerken met Carpro Reflect is het resultaat gewoon super. Ja, het is een kleine auto, dus ook niet te veel moeite. Dus we gaan er even omheen. En dan glimt hij straks als een malle. Ja, en als ik ga polijsten, zet ik meestal even mijn koptelefoon op. Lekker muziekje erbij. En dan gewoon lekker vol gas gaan. De insteek van deze polijstbeurt is dat hij weer volop glimt. En dat de meeste waskrassen verdwenen zijn. Een resultaat van ongeveer 90%. Ja, en waarom dan niet voor de 100% gaan? Nou, in dit geval kost het dan wel een keer zoveel tijd. Die laatste 10%, ja, dat zit hem echt in de finesse. Kosten en opbrengst met elkaar afgewogen is dit meer dan voldoende. Zo, we hebben een stukje gepolijst, dacht ik. Jamie voorop, ik erachteraan. En we hebben toch een mooi resultaat. Het is niet dat alle waskrassen weg zijn, maar voor de show is hij er echt wel weer hoor. Verder gaan we nu naar Roden. We hebben een afspraak met HSM bij Henk. Want laat het zien, Jamie. Ja. Klassiek geval van sleutelblad afgebroken. En de afstandsbediening doet het nog wel. Dus wat er gebeuren kan is even een nieuw sleutelblad slijpen. Een nieuw hoesje zeg maar. En dan hebben we weer een werkende sleutel. Dus dan gaan we nu richting Roden. Dat doen we met de E-Up. En dan kunnen we verder met onze range test. Zo, we zijn inmiddels in Roden aangekomen bij HSM. En het regent. En zo scant deze machine het blad van de reservesleutel en kan deze opnieuw frezen op het nieuwe blad. Intussen haalt Henk de oude sleutel uit elkaar en kan dan de chip overzetten naar deze nieuwe. Zo, dat was hem alweer. Een werkende sleutel. Even een range update. We hebben dus nu 66 kilometer gehad en nog 67 te gaan. Dus dat gaat mooi, zoals het hoort. En we hebben een pakketje van AliExpress. Vers geleverd voor de, hoe heet dat apparaat ook weer? Shifted Spark. Voor de Spark. Want daar zit een pijpleiding op voor de luchtfilter en die scheurt. En die dingen zijn nergens te krijgen, maar wel op AliExpress. Dus in een week tijd? Anderhalf? Niet langer. Nou, ligt dat ding gewoon voor een tientje hier op de deurmat. Ja, bij deze leiding is het kunststof zo hard en droog geworden dat hij bij het flexibelpunt is gescheurd. En dan simpelweg de nieuwe er weer op, vastzetten en klaar.
Mooi. Boem zo. Oh, dan gaan we nu even bezig met het interieur. Heeft ook wel iets wat aandacht nodig. Buitenom moet alleen nog de restyler. En wat puntjes aanstippen, maar dat kunnen we nu nog niet doen. Dus we gaan nu even hiermee bezig. Niet heel smerig, maar kan beter. Dus dat gaan we even schoonmaken. Ja, en dan is de plan van aanpak insprayen met een reiniger, goed borstelen en daarna de extractor erover. En als je het interieur doet, vergeet niet die interieurfilter. Dan denk je dat je schone lucht inademt in je auto. En intussen heeft Rijpma mij een busje Night Blue Metallic geleverd en kan ik de auto rondom aanstippen. Het upje is alweer mooi opgeknapt. Staat weer te shinen. Alleen nog een paar restyle-deukjes. En ja, volgens mij is hier dan onderhoudsbeurtje. Dan is hij technisch ook klaar. En dan gaat hij in de verkoop. En dan is de vraag, was het de moeite waard? Ik denk het wel. We gaan nu eerst even iets anders doen. We gaan richting Auto Jansing in Winschoten. Want die heeft de BMW 330e van mij overgenomen. En we zetten de Golf 8 daar ook neer. En verder heeft mijn pa een nieuwe bolide gekocht. En die moet even van Winschoten naar Nieuwe Pekela. Dus ja, straks zal je zien wat het is. Het is een mooie. Jamie is er inmiddels ook. Hij mag in zijn droomauto rijden. Hij heeft het altijd maar over BMW. Nou, mag hij in deze naar Winschoten rijden. Dus veel plezier, jongen. En voor mijn vaders nieuwe bolide hebben we naast de trailer hebben we ook 2 balken nodig. Je zal wel straks zien waarom. Ja. Ja, top jongen. Oké, die nemen we mee. Gaan we richting Winschoten. En dan hou je deze lijn aan voor de band. Ja, gewoon rechtdoor. Gewoon rechtdoor. Een beetje deze kant op. Ja, zo ja. Nu rechtdoor, rechtdoor, rechtdoor. Blijven kijken naar de band. Komt allemaal goed. Beetje gas erbij. Ja, mooi. Ja, laat maar doorrollen. Hij stopt wel. Ja. De boel is opgeladen. We gaan richting Winschoten. Kijk, pa is er ook al. Ja, een bak koffie. Lekker. Gaan hier de autootjes even neerzetten. Ook een bakje koffie. En dan door naar pa zijn nieuwe bolide. Ja, ja. Zo, we zijn inmiddels op de Engelstilstraat. En zijn op zoek naar de nieuwe bolide. 33. Hoe moet die kant op? We zijn bij de bolide aangekomen. Daar komt hij. Neem die op, ik heb die andere. Die krijg je erbij. Ja, die andere heb ik meegenomen de week. Soms krijg je er ook bij. Ja, ja. Is gemeen. Ja, kan ook mee. Nou, maar jij hebt er nog bij. Oh god. Dat was het lachen. Nou, ik vergeet het aan om te ver bij aan de laden. Ah, dat kijken we zo wel even. Dat komt vast wel goed. Nou, Jamie, hoe voelt dat? Ik voel wel direct oud. Ja. Oh. Hier zit die gitaar. Oh ja. Midden zetten. Het staat je wel goed hoor. Waarom heb je dan achteruit? Hoppa. Ga je mee? Ja. Ik kijk heel even in Dam Onveilig maken. onveilig maken. Ja. Dat ben je niet Don Bastard van de toekomst. Maar stap is niks meer. Nou, ik vind je wel een natuurtalentje hoor.
Wij lopen nog even door van Dam, even naar het nieuwe huis. Even kijken wat de stucadoor heeft gedaan. Als het goed is hij bijna klaar. We zijn even in het appartement geweest. Ik heb nog niet binnen gefilmd, want ze zijn nog druk bezig. Maar het wordt hartstikke mooi. Dus dan is hij in zoverre ja, opgeknapt. Als helemaal alles gestuukt en gespakt is, dan lijkt het hele huis alweer anders. Dus dan kunnen we weer door naar de volgende stap. Kijk, dan zijn we weer op de zaak. En dan zie je hier een grijze bus staan. En daar hoort een meneer bij. En als hij hier eenmaal is, dan moet hij hier ook blijven. Ja, en dan was dit de grootste verrassing van deze VW-up, de deuk in de linkerscherm. En daarvoor moest Bouke toch al zijn toverkunsten even uit de mouw schudden. Of beter gezegd, tegen deze deuk aanrammen. De vouwlijn van de deuk is nu strak geslagen, echter laat dit een rij aan deukjes achter. Door dit heel licht te schuren en weer te polijsten, wordt het vlak en onzichtbaar. Ja, dan pakt Bouke nog een paar deukjes mee en dan is hij weer klaar. Bouke, dankjewel. Zoek je dus nog een goede restyler hier in het noorden? Auto Restyling Adema in Steenbergen. Dat heeft Bouke weer mooi gedaan. Niet alle deukjes hebben we eruit gehaald, want ja, dat was gewoon een te kostbaar geintje voor deze auto. Maar voor de leeftijd die hij heeft en hoe die er nu bij staat, is het gewoon weer een knappe verschijning. Ja, en daar mag je natuurlijk wel een krasje of een klein deukje op verwachten. Voor nu ga ik nog even langs Auto Kapma, want de auto heeft een airco en die wordt niet heel erg koud. Die laten we ook nog even vullen. Ja, de Cupra die staat hier klaar. Nog even wachten op kenteken. Hij krijgt nog een oliebeurtje en dan kan deze volgende week de deur uit. De inruilen, de Nissan Qashqai, die gaat richting Auto Jansing. Ja, de E-Up staat hier ook klaar. Staat mooi gepoetst. En ja, we hebben de range test gedaan. Accu doet gewoon nog wat hij moet doen. Dus dat ding is helemaal top. Ja, en de blauwe Up. Het was een klein project, maar met kleine investeringen is hij een stuk meer waard geworden. Want wat een verschil is dat vergeleken met ja, waar je hem zag staan in dat veldje. Ander stuurtje erop, even poetsen, polijsten, interieur schoon, nieuw filtertjes erin en erop, aircootje weer gevuld, nieuwe bandjes eronder. Ja, zo'n auto is toch gewoon weer helemaal terug. Ik heb er in ieder geval van genoten deze week. Ik hoop jullie ook. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Druk op die abonneerknop. Druk de duimpje omhoog. En geef een comment als je het leuk vond. Of als je het niet leuk vond. Ik hoor het graag. Dankjewel en tot de volgende keer. Beste kijkers. Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe vlog. Ik ben Emiel Pluim van EP Auto Report. Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe vlog. Ik ben Emiel Pluim en ik ga je wat vertellen. Ik ga even... Shit. Ik weet niet wat je hoort. Ik ga even met naar de wedstrijd.